De Oubrug in Maastricht, de Sint-Servaatsbrug, moet gedeeltelijk gesloopt en herbouwd worden. Dat is een van de mogelijkheden om problemen met hoogwater in de toekomst te voorkomen. Door de relatief smalle doorgangen kan bij hoogwater dat water niet lekker wegstromen. Met als gevolg dus mogelijke overstromingen. Dit is die Servaatsbrug zoals hij er ooit 100 jaar geleden bij lag. In de jaren 30 van de vorige eeuw kwam er een beweegbaar stuk brug bij als doorgang voor grote schepen. Dat zie je hier. Ook dat beweegbare gedeelte is eigenlijk niet meer van deze tijd. Voor de huidige generatie grote binnenvaartschepen is die doorgang te smal. Nou, al die problemen, overstromingen, te smal voor schepen, zou je dus kunnen oplossen door de brug te slopen en te herbouwen. We gaan naar collega Frank Monen, die is op de Servaatsbrug in Maastricht. Ja, Frank, wat zou je dan eigenlijk moeten doen? Ja, er zijn verschillende opties. Die zijn ook voorgelegd gisteren bij een informatiebijeenkomst door Rijkswaterstaat en de gemeente. Je zou kunnen zeggen van ja, een hele nieuwe brug, dan moet dit worden gesloopt. Je kunt ook de huidige brug reconstrueren, maar er moet iets gebeuren om die hoogwaterveiligheid, om die te garanderen en om het scheepvaartverkeer, om dat beter te laten doorstromen in Maastricht. Want dat is natuurlijk ook een probleem. Die schepen worden steeds groter, steeds breder. Kortom, ja, na een jaar of 100 moet er wel wat gebeuren in Maastricht om deze brug een ander aanzien te geven. Alleen ja, dat zit natuurlijk wel in de emotie van de Maastrichtenaar, want dit is een iconisch plekje in de stad. Dus te veel veranderen, het is bovendien een rijksmonument. Te veel veranderen kan dan ook weer niet. Nee, ja, je noemt het al, Frank, een iconische brug. Er staat er op heel veel foto's die toeristen maken, maar ook op aanzichtkaarten en op schilderijen. Hoe verkoop je zoiets dan aan de Maastrichtenaren en aan de mensen? Ja, dat is een goede vraag natuurlijk. Hè? Want ja, iedereen die in Maastricht komt, die komt wel eens over de Sint-Servaatsbrug. Ja, je ziet hoeveel mensen hier nou rondlopen. Als ik zo kijk, dan denk ik dat elke dag duizenden mensen over die brug lopen. Dus als die brug gerenoveerd moet worden of een nieuwe brug moet komen, ja, dan moet je ook weer ervoor zorgen dat die mensen ergens anders over kunnen steken. Ik zal eens even kijken of we hier nog iemand kunnen vragen. Misschien even deze mevrouw. Mevrouw, goeiedag. Wat vindt u van de brug hier? Fantastisch. Ja, schoon brug, oude brug. Maar er is toch eigenlijk wat moet gebeuren, want het is een beetje roestig, een beetje oud. Ja, een Romeinse brug is per definitie oud. Dat stukje is nieuw, daar mogen ze misschien dan doen. Maar wat gaat dan gebeuren? Misschien. Ik heb net zo goed opgelet of het wel roest is, maar de oude brug, laat hem vooral oud. Ja, het is ook een monument, dus net te veel veranderen. Vooral net te veel veranderen. Nou, we gaan het zien, dankjewel. Fijne avond. Nou, deze mevrouw die vindt dus inderdaad dat er niet te veel aan veranderd moet worden. Nou, dat gaan de instanties op dit ogenblik bekijken. Voor de zomer moet er duidelijkheid zijn. Ja, en dan misschien over een paar jaar staan we nog een keer hier op de brug. En dan misschien op een hele nieuwe brug. Collega Frank Monen vanuit Maastricht was dat. Dankjewel.